Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag met mevrouw Melgerts in de studio. En mevrouw Melgerts, onze laatste interview daarna, daar kwam je Jugupsa, de DNA. Wat is precies die dag gebeurd? Wel, komt tegen de argument, zowel ja, alla CC ondersteun en alles maar CC de bemoedigende teksten geven. Zij power naar kracht die we kiezen. Wel, Sambep sa, ade voor ade, en ik ben de hè, doe weer Sandesma. Dan, u schrijft beshi, mevrouw Ansa die ik kom, die kwam aan vergadering. Ja. Die kom bakken naar een vergadering. Er was vergadering, dus tussendoor, ik borrow van break dat ik kom. Ja. Maar dat Samsa. Maar op de dingen laatste vrouw, ze moest bij vrouw zien. En ik had andere dingen, want heer man te me bedieningen de mensen daar. Dus dan, ik knap naar Dorothee. Ik neem aan dat ik beweer toe. Want ik heb ik doe de interview toch in de buurt van koffie. Yes, yeah. Dat agos dong, dan hangen, dat betek na wansma. Dan ik go naar Dorothee even, dan ik mevrouw Ansadi, dus mijn wenking, mevrouw Ansadi, doe no kudu asociaal, zo dat domme mitaki. Kudu no asociaal. Ineens was maar vrij kon op dat pot vinger naar mij, sani zo, van asociale zaken sani, mijn haal niks voor sociale zaken. Dus if one thing guard, voor DNA, nou ben ik ondertussen, dan ben ik sapsabo doang ami. En zo maar naar mevrouw dan. Aan mevrouw na fanning guard, blijf we guard voor een minister, toch? Mina bij herkenning, omdat dat bij weer burger. Want misabi dat indien je de in dienst, dan weer die beveiligheid corrosie. Toch? Dus later mi koyere, dan zie je pote ina uko. De lijfwacht pote drapen ina uko voor DNA. Asmari Geri, ik heb alleen gezegd, mevrouw, u bent getuige dat heer die, mevrouw Asa die ewakako. Ik neem aan vergadering, konadens maar vergadering, dat asa weri, dat is dom. Maar misref weri, en mi ba trasan voor doen. Dus ik dacht, mevrouw Amsa die, kono, dus me karen kono kon mek asociaal. Fasan dati. Mevrouw Geri, lek wan terug. Dan, de man put me in zee. Dan fanning, de pote later misschien dat bij die wan uko. Maar ik vond het niet leuk. En dan ik go naar een lifeguard voor a DNA. Ik dacht, ik want doen een beklag.
De taxi hebben geen bemoeienis. Maar voor zover verder gaat, is er een reden dat eigenlijk die guard zich zo heeft gedragen tegenover u? Een guardie, if je moest plaats aan uniform, want ze was een burger, daarna als very guard, pe wakakong, zodat ze bij naar Wilvingstraat, ja, en we moest die, dus de Torico tak afstukken. Ja, de minister vergadert. Ik heb jou niet nodig. De minister heeft toch een secretaris op hem moest go. Je hebt naar je taak. Je moet beschermen. Want die moet naar, je moet weten, je moet naar binnenlandse zaken, buitenlandse zaken. De man tak die na bemoeienis, we moest gaan naar sociale zaken. Dat na edemang voor de guards, voor zij moest bewaken, minister. En werkelijk moet ze bewaakt worden, want dan ben je zo heel looking. Maar wat er is dat ik ga naar edemang voor Sani. Dat stel me want te vragen. Dus ik heb de minister niet gezien. Ik wist niet eens dat de minister in het gebouw was. Dus ik wist dat de minister bij die gebouw. Want jouw taak is in beschermen minister. Dus ik had helemaal geen contact met de minister of dat ik een bedreiging aan minister. Want alle de gaarten die komen, die pot sabi chief voor alle de jaren, die pot de minister, trouwens hij begeleid minister, soms heeft de chimie, misschien de bel, de harawagi go naar bakase, minister hij jompo drapen, want dat gaat hij niet langs, toch? Niet dat ik lastig ben, ik wijs ze op bepaalde punten. Dus dan, als Sam dame die zie, want dan bij hebben naar sociale zaken, dan van beneden uit, dan leg je want toestaan uit. Dan die mi bawa stappen in, mi stappen dan mi rea wagi, dan lombaka awagi. Dan ategi, ik zeg, is er wat dat tegi agaat, mi no mag kondrape moro, tapa jari voor a bisdom. Dus, mi no peking, ik zeg, ze heeft niks te zeggen. Maar het was al ook eens bekend gemaakt dat u niet op het terrein van, ja, niet naar DNA mag gaan. Ja. Je man tak mina mag dat na laatste lezen toen ze het argument de abemoro over faciliteer de sectori voedings masaukis verblijfvergunning door zorgogi jari door zorgogi verzekeringspasje door zorgogi monikaart alle deze dat die dan mis doen in de assemblee dan mis sab in een gebouw voor assemblee na lok to say dan mis sabi van we zwoegen dat ooit kon nou een verzekeringspasje. Dat de man tak zo makkelijk erover. En ik had het ook gezegd. De voorzitter was niet in een gebouw. Hij was weggelopen. Want Jugo bedede dat de kwam breed. En toen me reken, ik wil hier niet meer komen. Dus ik heb de gelegenheid om gal uit te spugen. Dan heb ik ze gezegd wat ik ze allemaal moet zeggen. Toch? Dan die me tegen ding, dan misschien er is toe komen. Ik dacht, jullie zijn me komen halen en zo. Toen heb ik ze uitgelegd. Zijn er mijn gedrag dit zo? En om eerlijk te zijn, kijk, ze zijn beveiligingsman. Ze zijn agenten. Maar ze hebben ook een gezin. Anderen hebben ook kinderen en kleinkinderen. Maar ze moeten niet aantonen wie ze zijn. Maar ik ben wel blij dat ze me de ruimte hebben gegeven om een zegje te doen. En toen ben ik weggelopen. Want ik wist, ik zou daar niet. En dat heeft de leiding van de guards me ook gevraagd. Mevrouw Melgers, maar u weet dat u hier mag komen. Kom tegen de arkimang. Miko, actieafspraak naar mevrouw Ansadi. Omtrent als sociaal. Quincy Gina weer. Dan, die Miko alleen kom, dan mi tegen de guards naar Bali. Van, ik ben hier voor mevrouw Ansadi. Heeft u een afspraak? Ik zeg ja. Ze heeft de afspraak en kijk, de mensen zijn hier. Toen hebben ze gezegd, ik kan go in een bezoekruimte. Dus ik ga naar Bakassi, ik ga schrijven naar Bali. Die wijst me, ik weet waar een bezoekruimte is. Drapen me go. En ik heb ook een interview afgenomen. If ik ben Sani, dan hadden ze me niet de ruimte gegeven. Toch? En af en toe met Conadoro misdong, had ik nog gezegd, mijn harmonie op. Indien ik mag gaan naar in zee, dan ben ik op een zakken, dan ben ik harmonie op. Toch? Maar dezezelfde vrouw. En ik ga het niet pikken.
Ik heb het druk gehad. Je moet rekening houden in plaats dat we locomotorie. Ik ben druk over een situatie voor een vrouw. Ze moest moppen uit dat also meteen a huurder Grantangi. Dat hij hoor rekening, maar we tegen die Arkimang. Dinsdag waren we daar. Hè. Woensdag, ja. Dinsdag waren we daar. Woensdag we gaan naar een vrouw naar sociale zaken. Per minister de. Ik weet niet wat voor functie meneer Giskus heeft. Toch? Mi go drape. Omdat mi kan tak mi sani. Te mi ati bron. Toch? En dus maar sabi, if you yep me, ben je weer mijn vriend. Maar als je me over dingen gaat vertellen dat niet klopt, dan prikkel je me, want dan hoor je daar niet thuis. Dus dat zo Giskus kon, Bichara Frogo, men luistert niet, hè. Want dat de, ja, want wij doen transparant weer roken, transparant, ik dacht bij mezelf. Maar ik heb altijd werk om te doen. Dus mijn lekker vrouw die een verhaal, mijn schrijf, dan die ik basso. Ik zeg, wat wordt het? De man zei, no, go naar gemeenlandsweg. Arkimang, een vrouw, ze op zichzelf, zij heeft het zelf verteld. Erge vorm. De man zei, no, go naar gemeenlandsweg. Gelukkig dat niet op vervoer. Met dat gemeenlandsweg. Het gaat om adviseurs van de minister. De Senono go naar gemeenlandsweg. Doe door naar gemeenlandsweg. De medewerker, die hoort hier niet thuis. Dit is een case voor de minister. Is niet voor ons. Wij hebben geen geld, we kunnen het niet uitvoeren. Een paar keren hebben ze het gezegd. Ik zeg maar, de minister, weet ik veel, heeft ons naar hier gestuurd. Ja, dan moet die vrouw registreren. De vrouw dacht maar niet registreerbaar. Maar alleen dat ze iets gedaan hebben, dat die registreren vrouw bakken. Maar dan ben je wakker en passeer jongen. Wat happen? Dan charing go naar VP, huizen VP, en een huizen PP, kabinet VP. Hij was er niet, Mr. Wans met de woord, ze benemen waar, ik geloof de directeur. En hij heeft contact gemaakt met sociale zaken. We moesten stukken via app sturen voor die dame van sociale zaken. En wij dachten, het komt rond. En de dacht, nee, ze gaan even natrekken. Ik zeg, wat valt er na te trekken? Die vrouw moet er geld krijgen. Wat is er dan? Maar ik zeg je eerlijk, niet altijd ben ik een lieve vrouw. Dus dan, een vrouw go naar Osso. En ze is opgenomen. Dat is vrijdag geloof ik is ze opgenomen. En ze is hartpatiënt geworden. Want ze is gelijk verwezen naar de cardioloog. Dat is een toch ernstige vorm van sickle moet je die emotie, weet je. En die vrouw, laat maar zeggen, mensen weten het niet. Ze wil ook niet dat mensen het weten, maar niemand weet wie het is. De zoon is overleden, kort nadat de moeder. Dus de emotionele bagage is. Daarom zie je dat ik met haar rijd, hè. En tot nu toe heeft ze dat geld niet gehad. Ik word gebeld, mag ik het nummer van die mevrouw? Ik zeg, wauw, het wordt geregeld. Ze hebben die vrouw gebeld. Een vrouw moest geregistreerd naar gemeenlandsweg. Maar ik dacht, een vrouw doet een registratie. Nee, het is doorgegeven. Dus ziet u, het lijkt alsof men werkt. Maar men werkt niet. Men beklad die mensen met modder en dingen. En nou, ik was weer een beetje stout. Ik heb die dingetjes gedaan. Niet stout, laat me eerlijk zeggen hoe die dingen zijn. Ik heb de waarheid gesproken. En die vrouw is nog steeds niet geholpen. En om even terug te komen, u zou een klacht indienen voor een lijfkaart, een lijfwacht van de minister. Wat heeft u? U kon dat niet doen, want DNA ze bemoeien daarin niet. Ja, dus en wat heeft u dan gedaan? Ik mag na een gesprek heb ik begrepen, ik mag naar de Keizerstraat gaan. Maar ik moest achter de naam komen, ik weet niet hoe ze heet. Want ik kan niet gaan van een kaart heeft mij bedreigd of weet je. Dus ik ken de naam niet, misschien van hieruit ga ik. Maar ik ga beklag doen, omdat, wat is uw naam weer altijd? Je hebt zo'n mooie naam, Krishna. Kijk, we hebben ons 4 jaar ingezet voor de regering. Hè? Voor de gemeenschap. We hebben opgenomen wat de regering niet kan doen. Toch?
vanwege geen kader en hun eigen ding doen, politiek. Ieder zijn eigen ding. VHP werkt voor zichzelf, ABOP voor zichzelf, PL voor zichzelf. En daarom had ik een paar keer gezegd, ik heb geen regering omdat ik in het veld ben en ik zie dat men politiek bedrijft. Politieke partijen vormen een regering, dat weet ik. Maar dit niet. Een politieke partij is gebleven politieke partij. Een politieke partij, een regering. Dus allemaal is zorg op die eigen. Toch? En nou ja, daarom hebben we ook besloten omdat we het werk al doen, Arkimang, we doen ook om het structuur, om op hier netwerk, deze mannen defshi. Want if de machine, deze mensen die ook al rankeneus, zijn mensen die kader hebben en zo. En maar we op een dikke ba, want we doen het al, belangenbehartiging niet voor een beperking, niet voor een chronische ziekte, niet voor een ervaring AOV'ers. We doen belangenbehartiging voor een heel groep, zij behoren tot sociale zaken. Want efficiëntie is het niet aangegeven dat sociale zaken naar een brievenhoofd, waar kan ik het zetten zo nog? Sociale zaken naar een brievenhoofd. Dus maar dan specificeren of poder in groepen. De poder in groepen voor de moest handelen en zo. En de geef aan, dat de man moest kiezen allemaal. Maar wat gebeurt er? Toch? Meneer Santoki, de president, republiek-president of president-republiek. Rai Krishna. Ja. Krishna. Wanneer je bekijkt het beleid van die groep van sociale zaken, beslist alleen een groep politieke partijen of een groep mensen die zich regering noemen, Saepsa. Gewoon de meetak, we gaan geven aan de sociaal zwakkeren een verhoging van 5% of een verhoging van 2%. En op grond waarvan? Heb je onderzoek gedaan? Want de man, de regering moet sabi, die regering doet de werkende klasse. If you go here, je quizzing de doelgroep. Dus, en wat mij verbaast, is dat president Santoki kenbaar heeft gemaakt, zonder een ademhalingsnood, heeft hij kenbaar gemaakt, hij gaat koopkrachtversterking snoeien. En een paar AOV'ers, de takikba, mevrouw Mina kiest koopkrachtversterking. Wie moet het doen? Wij die al 4 jaar hebben gewerkt, wij gaan nu gaan praten op grond waarvan ik doe een koopkrachtversterking. Want deze mannen, Axoenus hebben het in elkaar gezet. Mensen, ik ben blij dat ik deze papieren heb. Waar dan een wansman tak dat me gekopieerd zijn. Want we werken ermee. Begrijpt u? En kijkt u hier. Campagne koopkrachtversterking. Kom niet van de mensen. Is de regering heeft aangegeven om het te doen. Dan nou die wan kwestie omdat we voeren deze money. Ik mag het zeggen. Omdat de takken in de assemblee allemaal uit allemaal voor akmopo. Zowel oppositie, coalitie, minister, VP, naar Famanen, meneer Santoki. Deze schrift takking dat corruptie heeft in de plaats. Toch? En dan, de man geeft aan ja, het registratieproces. Dus een proces voor een registratie voor koopkrachtversterking, voor overheid, begint maandag 27 februari. En dan de schrijf daar zo toe, landelijk. Ja, schrijf je huishouding met gezinsinkomen. Dus dit is maar specificering, dit is maar. De uitbetaling van de koopkracht vindt plaats met terugwerkende kracht. Dus de man kiest terugwerkend. Alla sani loko uit brievenhoofd dit ja. En dan schrijf je. Mensen van Paramaribo, ik kon aanmerken, dus zou een aanmerking, die kan registreren naar sociale zaken, naar de wijkkantoren. Dus ze hebben gezegd met juni en ze hebben ook aangewezen bij de Mamugo. Maar politiek heeft een grote rol gespeeld, omdat hij, meneer Santoki,
u wilt gaan snoeien, ik zou vragen, snoei alvast de gelden van je commissies, snoei alvast de gelden van de ministers. Want kijk wat u de mensen heeft aangedaan. Ondanks we quizzisma, Annemie, het komt van jou. Jusenisma go in het veld voor registreren van voor koopkrachtversterking. Dat want taki. Dus massa je registreert, ne komt voor in een begroting. Begrijpt u? Er is een begroting gemaakt. Ik vraag me af hoe. De inheemse en de Maroon zijn niet meegenomen in een begroting. Er is een begroting gemaakt voor koopkrachtversterking. Omdat je was scoorde, Jusma, want je hebt ook je eigen mensen gestuurd in het veld om 1000 SRD te laten registreren. En de mensen hebben hun gelden niet gehad. Toen kwam meneer Santoki en hij zegt, gelden worden gewoon gezet op rekeningen van mensen. En toen heb ik hem gezegd, het was die collega, Rijdel geloof ik, zegt van, meneer Santoki gaat zelf onderzoeken wie van jou u gestuurd heeft, RR&D-leden, in de avonduren bij de seniorenburger, want ik kon naar mij toe, voor registreren voor 1000 SRD, met bankrekening. En ik heb het altijd gezegd, ik zeg het hoor, het was ook bij Limbo. U heeft aangegeven wat de mensen allemaal moeten meenemen. En u heeft ook aangegeven dat de mensen hun rekeningnummer moeten doorgeven. Dus als je gaat snoeien, en ik vind het erg dat ieder hem laat doen wat hij wil. Het volk, jullie klagen omtrent meneer Santoki. Jullie hebben het zelf in de hand gewerkt. De VP heeft het zelf in de hand gewerkt. Oppositiecoalitie hebben het zelf in de hand gewerkt. Omdat misabi before regering. Tewang president, ik moppe uit Akondre. De Akondre sap a agenda. En de later weer, hij is daar gezien geworden. En te Adoro Kong, dat was de ex-minister, meneer Bouterse, hè? President, ja, ex-president, ja. Ex-president. Ja, wat was er? Na Sanderij, persconferentie bij Horikba. Abeleg, uit bereik. Maar hier, hij gaat weg, niemand weet het. En ineens hoor je, hij heeft een deal gesloten, met die heeft een deal gesloten. En dan klaagt het volk, dan klaagt, laten we zeggen, wij kunnen niks doen. Maar de mensen die ons moeten beschermen, de oppositiecoalitie waar daar nooit quorum is, en de ministers, zij hebben die man de ruimte gegeven. Dus ik wil weten, en daarom gaan we praten, op grond waarvan je tik a 1800 voor desma, op grond waarvan a koopkrachtversterking. Want if you give desma, zij vallen onder sociale zaken. En dat na desma zijn unpodazo. En desma pot je oorschrift geven aan suma naar sociale zaken, beperking, chronische ziekte, zwakke huishouding, kinderbijslag AOV. En dan komt erbij die koopkrachtversterking. Zij hebben hier vermeld dat desma moest bij de registrering, maar AOV voor desma ze kies de AOV'ers, die ik kies 1800 automatisch, is een mondelinge en schriftelijke overeenkomst die je hebt gemaakt met die mensen. Dan ineens die quiz horen in Lochem, nou Baltisch Lochem, toch? Dan ga je nu zeggen aan het volk, je gaat snijden aan die 1800. En mensen voelen het al. Want de takkie van luister, die je mij bel. Eigenlijk heb je emotie aan je man. Mevrouw, je pure 1800, want je hebt al je inkomen. Hypotheek, bafaya, ik kreeg, wat ik kreeg. En dat is ook iets dat een minpunt is voor sociale zaken, minister van Sociale Zaken. Want die man dat moest kiezen subsidie. En een mitachi, na unugitaki. Begrijpt u? Dus dat is om en bij wat speelt. Mensen, ik wil jullie waarschuwen. Er worden gelden gegeven. 2024. Dan vraag ik aan de minister. Ik begrijp u niet hoor. U bent zelf een Indiaan. U weet wat gebeurt bij de inheemse. U geeft
vanaf 2024, vanaf het begin jaren heb ik het aangehaald. Hoe zit het met de mensen van 2022, 2023 zijn de kiesmoney? Van wakker naar ding inheemse, naar ding boven Suriname, zijn de kies voor jaren money. Zijn de kies 3 jaar money. We praten over Suriname, hè? We praten niet over, want dat gebeurt ook. We praten niet over een wijk of een resort. We praten over Suriname. Dus ik wil weten, mensen, soort money van 2024, en ik zeg u eerlijk, aan 2024, we hebben het onderzoek al gedaan. Dat is massa registreerpolitiek. Mensen, uno mandi naar mij, plaats ons schrijven in desma, dat uno bevinden leuk. 2024 heeft nog te doen 2022, 2023. En misschien ga je die namen met de dingen voor u zetten en sturen. Het heeft geen zin. Het gaat naar meneer VP. Want ik ben daar geweest bij VP. Niemand weet wat er gebeurt. Niemand weet dat de mensen op en neer worden gestuurd. Er is ook daar een sociale afdeling. VP heeft een sociale afdeling, dat ik al lang doorgegeven. En het blijkt dat er stukken zijn die van de minister gestuurd wordt naar daar. Wanneer we ons afvragen hoe het komt dat mensen kaarten hebben gehad en waarom mensen die rijke mensen, komt van daaruit. Dus als het ware, de mensen die het hard nodig hebben, worden eigenlijk niet voorzien van al deze dingen. Ja. En de mensen die het al heel goed hebben, krijgen dus gewoon al deze privileges mee. Ze krijgen het mee. En ik moet ook zeggen, de Bali-medewerker, kijk, wanneer ik had het met iemand erover een tehuis. En ik zeg, je hoeft niet in te investeren in je patiënt. Investeer in je medewerker. Ga uitstapjes, creëer iets, toch? Dat ze niet het idee hebben om te frauderen in die zin van gwangewan brede of gwangewan pamper of wat dan ook. Toch? En dat is hem. De mensen hebben geen geld, ze komen nauwelijks uit. Behalve de mensen die dichtbij zijn en dat geld jatten. Toch? Ja, maar gewoon een 5000 die amangwang kaarten. Een moneykaarten. Dat gebeurt aan de zomer zijn met dat keer. Ik heb bewijzen. En wat ik de mensen ook wil voorhouden. De mensen van 2024, met een soort money we kiezen. Maar een verhoging vindt plaats in 2023, gona 2024 eigen door. Toch? En wat kinderbijslag, maar kinderbijslag ik praat die. Unom kies a kinderbijslag voor 125. Kies a kinderbijslag voor 200 gewamting. En daarom ik van Sunday ook kan met contact naar Rut. Op alle berekening, ja, mi loop de europapier af me. De mij taki mi lobby, dat want tak uroko, luko wan bigi olo deja. Zijn de bigi olo deja, kada olo go sluipen, me wasabi. Vernomen wordt minister van Volkshuizen, ja. Om mijn money demand geven. Om totaal bedrag voor een project, toch? En daarom zeg ik, meneer Santoki, president van Suriname, of ik zeg geen republiek, Suriname, toch? U heeft mensen gestuurd om te registreren voor de koopkrachtversterking. U had niet het recht. En dat is gebeurd. Politieke partijen zijn gaan bemoeien voor iets dat niet voor hun is. Af en toe, van wat kan je zeggen, was mijn man jeppie. Maar dat je mensen in het veld stuurt. En nu zeg je, er zijn te veel koopkrachtversterken, je gaat knippen. En dan kom je bij een punt voor UNO. Sociale zaken ga je knippen. Voel je toch? Ga knippen alvast hoe heet dat weer, die commissies die niet fungeren. Ik daag u uit, toch? Of wij dagen u uit. Laten we aan tafel zitten en praten over al die projecten die u heeft opgezet. Ook die HAP, die twinning. Is geen twinning. Lips. Dus maar ik kreeg wat er van doen op de prijs. En de aannemer is niet te zoeken, is niet te vinden. Toch? Dus dat me want morgen voeren aan dat laat die doelgroep sociale zaken met rust.
Jullie bepalen wat jullie willen geven, zonder onderzoek. Jullie hebben niet een beleid van een begroting waar jullie de inheemse meenemen en de boven Suriname. Jullie weten niet eens hoeveel dorpen er zijn. Toch? Ik zeg het omdat ik het weet. Jullie weten niet eens hoeveel dorpen er zijn. Laat staan voor elkaar begroting. Dan die asali, dan gaan jullie zich focussen, politiekerwijs, voor een 2024 uitbetaling. Ik keur het niet af, maar ga volgens terug. Wat gebeurt met 2022? Die meneer zegt, die 11 maanden niks heeft gehad, vanaf 2024. Ik zeg, misschien gaan ze u bellen, want ze zijn bezig met 2024. Vanaf maart heeft hij geen geld gehad. En hij zegt, ze hebben hem gebeld om te herregistreren. Minister, jouw mensen bellen de mensen op om te herregistreren. Didn't kies money. Toen heeft hij gevraagd, de tak 2026 hoort hij. En wat er is, 2024 gaat hij nog bekijken. Maar aan een blassa papier, aan mij, want hij is maar dit zit ook. Dus maar, sa een kies de beschikking. Toch? Dan lijkt hij me op mijn pinpas. Me kies mijn loonstrook. A loonstrook, ik tegen me om mijn money me kiesie. De storting gimme. Me go naar bangi, dan me kies mijn money. A beschikking naar money de drapen. Het volk, regering, jullie stelen. Ik mag het zeggen. Jullie stelen. Ik heb het niet alleen gezegd. Jullie hebben het zelf onderling vingerwijzing in het assemblee. A beschikking, een vouwing, een pote in een plastic of zo. Omdat a beschikking naar je money. Mevrouw Melvert, nou, het is al een tijdje dat de mensen die gelden krijgen. Heel veel mensen zoals die mevrouw die de huur moet betalen. Ja. Maar hoe gaan we verder? Want hoe je het dat 2026 zei je ook daarmee. Ja, dat is hier taki. Als de mensen voor 2024 gaan niet worden betaald, hoe staan we met de andere jaren? Andere jaren, kijk, daar zijn ze er niet meer. Toch sowieso zijn ze er niet meer. Maar ik maak me zorgen voor dat ze weggaan. Lijkt de maar regel 2022, 2023. Maar denkt u dat dat zal gebeuren? Want bepaalde mensen zitten daar in een grote schuld. Bepaalde moeten huur betalen. Dus ja. Meer dan 5.000. Maar overgrootste deel, zo equisie, na de inheemse, ze hebben daar geen begroting gemaakt. Ze hebben ze niet begroot. En waar Wam Chilibi Bekande heeft meneer Santoki mensen gestuurd om te registreren voor koopkrachtversterking. En als u ziet zo'n kleur, toch? Want toen ik bij mij kwam ophef van in een actie van bankrekening, hebben ze de mensen geroepen, alle beelden zijn er, dan hebben ze de mensen geroepen kon registreren naar olifant. Dus zonder want taki, omdat ik president ben, toch? Structuren de en dat kira kondre. Maar waarom wordt ook deze doelgroep afgezonderd? De Marons en de inheemse. Is er een reden daarvoor? Want vaker hoor je dat de maar is roto groep is. Feitelijk, laat me eerlijk zijn. Meneer Riet, ik heb ook een gesprek met u gehad met een condoro. Toch? De melukono. Toch? De inheemse nangading Maron, de op een soort kotak voor kapitein die een dorpo. Dat de kot kruto. Dat de kotak kruto, dat waar de wande, zag trouwens die fips, nog fits op vadening, ze moest behartig deze massacre. Toch? Maar als een man dat hij zeer uno, dan komt er niks los toch? Ik tak nanga de man soms niet ati bro, want toen is tak loes de man. Maar na a cultuur des ook ba. Want meneer Riet, me want tak nanga. Want organisatie konja mensenrechten, overgrootste deel van president sabi, van een persmannen sabi, want persconferentie gewoon na van na Marriott Hotel, asem juru a persconferentie voor Ramdin geloof ik no, hori, minashi live voor a persconferentie voor Marriott. Mi go naar buitenlandse zaken, want mi ben wasabi, pe afro kan de, isabi be zoeken toe wat ascrif je alles maar maak met contact. Buitenlandse zaken taki de na saba vrouw.
dina sap next. Mitak aan de kang. Wans matak ja, kade van mijn arbeid. Mitak no. Wie soort ministerie? Lek wans makong in a kondre had het via buitenlandse zaken. Omdat op het moment dat je maar meldde aan ben jij verantwoordelijk voor veiligheid die Alassani. Toch? Je begrijpt toch? Dus niemand weet wat zich heeft voorgedaan. En daar heb ik gezien dat eenheid niet deed. De vakbonden, de Spa Anumakandra, de Masabega Stratina, Spa Anumakandra, ze hadden een moment voor protesteren omdat naar mensenrechten binden. Alassane go zo Safri, mi go persoonlijk drapen naar Marriott Hotel. De man tak nee, van sani na de vergadering na de. Om terug te gaan voor zijn actie, toch? Dat nee, want meneer Riet, ik vergader na nganesma, Samiere boskopu nak mi, concurrente nak mi, 22 en die vrouw zou 23 beginnen, toch? En hij is zelf kapitein van een dorp. En wat is er? Ze hebben ad hoc gewerkt, toch? En alle mancha desma na de egi. Mi go drapen mi tegi a vrouw, ik heb niet veel te vertellen. Geef me een kwartier, leg me mek zonanga doelgroep, leg densre verkeer de noto. Dat de na nyang, de na kies nyang, dresi na de trouw. Mi tak, mi nanga vrouw tak sweetieren. Er was wel een vakbondsman. Ik heb hem een voice gestuurd. Ben diep teleurgesteld in hem, want die probeerde me weg te cijferen. En heeft toen een opmerking gemaakt. Des maar bij was komi. Mi accent gisang des mij was komelgers. Gisang. Mine sermisma. Want ik moet goed kunnen slapen. If mi serju, mine serju, me surju, gezin, de chinse kri angrekiering. Begrijpt u? Dat beseft men niet. Mevrouw Melgers is niet geweldig. Maar wat ik van mijn moeder heb geleerd. Wie was maar klopt. Moest die nou aan door, mevrouw. Mag ik slapen? Ik ga morgen weer weg. En horing. Kan ik 3-4 jaar. Daarom had ze een hele mooie begrafenis. Hele mooie begrafenis, begrijpt u? Dus dat is er wat speelt. Het gaat niet, ik zeg het nog een keer, meer mensen nemen me nog kwalijk. We praten over een regering, maar als ik in het veld ben, zie ik geen regering, omdat ik regeringen heb gekend. Temen kontapatrapu is niet van, waar is NDP, waar is de minister, waar is... Laat me duidelijk zijn, een gemeenschapswerker heeft geen politieke partij. Ik heb wel mijn trekker, want als ik observeer wie ik daar wil hebben en ik zie je bent een bouw, als wat ik zeg met de kleine partijen, toch? Nu op het ogenblik, weer tak-takkie, het lijkt wanneer je dingen hebt gezet van je kaart in blad, dat die trap, dat je sakagwe, een drijfzand. Dus jullie moeten waakzaam zijn. Afro is niet taxan zomaar. We zijn in het veld. Ik heb geluisterd naar meneer Riet. Meneer Riet, met alle respect. Wij hebben je geestelijk nodig. Want je hebt daar een eed afgelegd met de heren, neem ik aan. Dat we de mensen gaan troosten in verdriet en zo. En als je daar bent, als regeringsman, denk ik niet dat gaat gebeuren. Dus dat wat ik wil prijsgeven over... Ik ben aangevallen. Vanwege het werk wat ik doe. En laat me die zeggen, maar ik bedank alle guards. Wat dan ook, in het begin ging het een beetje moeilijk. Maar we begrijpen elkaar. Omdat ze het ook voelen toch. Bronte had het toch ook gezegd in het assemblee. Dat de mensen meer moeten verdienen. Yeah. Het werk wat ze doen. En zo kunnen we praten. En ik zeg ook aan de mensen. Una moeilijk me. In mi roko. Want we moeilijk me. Dat we door onze de jaren dat na je neef, na je neef bijna dede. Maar via het uitvoeringsorgaan die ga ik bijtrekken. Want zij zijn die sleutel. Dat hossel dat nog gebeurt. En ik wil die mevrouw ook zeggen. Ik weet niet wat er gaat gebeuren. Laat me met rust. Want je was niet gekleed. Ik heb... de minister was geen gevaar voor mij. Ik wist niet eens dat ze daar was. Pas if me door minister ching of minister, you mag get me. Maar next op zaak. Alleen een woord to samitaki. Mevrouw Ansa die kon ik a sociaal. Dus kom ik a sociaal gedeelte, want u was daar. Yeah.
de hele morgen met probleemgevallen. Dan word ik zo bejegend. Voor Wansma niet weet waarom ze gaard is. Ze weet niet waarom ze gaard is. Dus dat is een. En ik heb aangegeven over de Sani. Jullie horen het wel. Er is een commissie belangenbehartiging voor die doelgroep van de overheid. Niet van beperking, niet van niks. Want wat wij ervaren, ieder leidt eronder. Dus we gaan geen aparte nest maken. Toch? En buitendien, wanneer je bezig bent belangen te behartigen, dan is het landelijk. En niet van, hier is beperking, dat weet ik niet, in mijn wijk. Of binnen het resort. Of dingen. Want er zijn bewijzen waar we mensen met een beperking vanwege de bekis amoni, de team siki, de kimoskis fysio, de kimoskis bus. We waren toen bij een, ik hoop niet dat u het erg vindt, maar we waren toen bij Ricky Stuggaard, die moeder was daar. Die moeder is ook bereid voor sorry, de team vandaag aan de dag van de team eruit. Waarom? Ze die ondersteuning gehad. Hoeveel mensen met een beperking in het binnenland krijgen geen fysio? Hoeveel mensen komen niet aan een rolstoel? Hoeveel mensen kunnen de dokter niet bezoeken? Want het moet soms via medische zending, waar vervoer een probleem is en al die toestanden. Begrijpt u? Dus mensen zeggen, Melly, ik dacht dat sociale zaken niet bestaan. Ik hou mezelf niet voor de gek. Sociale zaken bestaan niet. Wat men niet doet, is zand in jullie ogen gooien. En die mensen van 2024, men moet komen bewijzen, zijn meer politieke toestanden. Omdat die meneer van 11 maanden die is uitbetaald, is van 2024. Dan had je die als nummer 1 moeten nemen. We hebben een plan B, hoe we deze mensen kunnen benaderen. Met tegeding, met 4 jono, maar hoorbaka, ondersteun ons revi. En dus massa kisi, mina hoba to atibron of tapo, tap me, omdat ik een plaats schreef in een situatie. Jullie hebben recht erop. Nou, wat enkele apartheid deel, jullie hebben recht erop. En laat me even zeggen wat ik hier heb. Ja, ik heb hier aangegeven dat de mensen van sociale zaken, ze worden beledigd. Ze worden neergehaald, ze worden op allerlei manieren. En ze worden beledigd hoor. Wat bedoelt u met mensen van sociale zaken die daar werken? Nee. Ik heb het over die sociale groep. De mensen die daar werken moeten leren om te gaan met de mensen. Niet allemaal, maar ze zijn goed onbeschoft. Ik weet niet of het frustratie is. Want als ik niks heb om te zeggen en die mensen komen maar. Is dat als die babyvoeding pedes, maar dan kan je volksgezondheid zetten om die mensen niet te sturen, want we hebben niks te maken met babyvoeding. Begrijpt u? En al die dingen heb ik zo een beetje besproken met die mevrouw van Amerika, geloof ik, en Billy of hoe ze heet. Heb ik besproken. En we kijken wat uit de bus komt. Ik heb, wat we nu meemaken is triest. Asari zijn we met mee. Je man dat de laatste loontjes wegen het zwaarst. Dus dat want taki te doro a einde, dat moro hebi. Want op alle fasie, die man wat vernietig me. En op alle fasie, die mij zoeken mijn papieren. Mijn sap zijnde, die mijn actie, ligt me kon aan mijn stukken. If me want de stukken getekend naar sociale zaken, want ik ook naar gemaakte stukken. Ik ook naar stukken voor sociale zaken. Begrijpt u? Nou, wat tegen dit maar, hoor even spaan. Er wordt voorlichting gegeven tussen haakjes via Facebook. We want actie een minister. If you begin aan Facebook, dat want dat je nou sap je doelgroep. Mina want den to misref een probleem hebben. Moet je zien? Maar misref een probleem naar een bepaalde sani. Want media dit al, want voorlichting dit. Lek wans mataki ala taal, ingi taal ala taal. Dat we langer beskoppen. Dan denk je dat de man op moral is spreken, want de ingi man schreef, ik dacht dat begrijp dat je nou een ingi vrouw. En me want tegen des maar grantangi. En als co-tutori, dan zullen ze wel horen. Want ik ga wel een beklag doen. Ik moet vrij zijn, ik zeg het nog een keer. Zijn de laatste boontjes. Laten jullie me met rust. En mensen weten als ze aan mijn doelgroep komen,
word ik een tijger. Omdat ze niks. Afching doen drapen. Dus mij weer, ik had het gezegd met Pampers. U heeft een paar Pampers voor me gebracht. Dank u wel. Maar de Pampers zijn niet echt voor de volwassenen. Want wanneer je hoort Pamper, dan denk je, het is een baby. Maar aan een baby. Na bigisma vanwege hun ziekte. De weer een Pamper. Maar nou, minister Broko Krozi. En ik kom bij jou boven. En jouw eigen mensen weten niet hoe het reilt en zeilt. Want als Samson Sadik een wijkkantoren uit doet, uw ministerie, meneer Giskus, potening onder een briefje, tak omgaan naar gemeenelandsweg. En wat gebeurt er? Is niet voor ons. U moet bij de minister zijn. Ziet u waarom die mensen lopen? Er is geen structuur, maar mijn mensen lopen niet. Mijn mensen, of het nou Sipalwini is en zo. Ja, wat is er? Is goed. En als het helemaal rond is, zeg ik, ga naar daar. En als je door het drapen een probleem dicht, no gue. Dan kan actie van bari medewerkers die gaan lamd is en arki, maar toe onbeschoft, dan met actie in de bank. Zo werken onze mensen. Ze gaan niet uit huis, want de nabus money. En daarom heb ik gezegd, laten we werken. Ik ben bereid, niet voor jou, maar voor de gemeenschap. Zijn we wel bereid om je te ondersteunen voor klaar voor 25 mei, hè? Is 25 mei, hè? 25 mei 2025. Ja. Ah, mooi man. Is al een goed geluid. En dat is hem. En ik wil nog vragen aan de politieke partijen. Hoe nou weer meer. Ja? Als je Rick van Aab op dit rapen, is jouw regering, heb ik het recht om met je te gaan zitten. Want sociale zaken, uw afdeling, ik koeizens maar. Jaritori werk ik niet mee. Ze hadden me gevraagd. Ik heb de mensen gezegd, minotak nee, dat het project lukt, dat ook Mosari, mitak maar probeer. Toch? En dat is het. Van hieruit wil ik ook meneer Mohab Ali bedanken van het assemblee. Al zegt hij soms rare dingen, maar dan krijg je toch een lachertje. Maar ook bedankt. Ik heb een lijst gehad om te registreren, voeding. Maar niet dat ik angstig ben, maar ik luister vaak naar Ricky Stuggaard. Laat maar de mensen ook zeggen. Ricky Stuggaard, netaki dat afvoeding de boom. Ricky Stuggaard, na alle programma geeft hij aan de apparatuur voor meet af. En de producten, u begrijpt toch? Ja. Dat geeft hij aan. Hij zegt, producten kunnen komen, maar we moeten het kunnen meten. Dan ligt van een product nog maar door Holland of van Tracondre. Wat gebeurt er? Hier eten we onze eigen chemicaliën. En daarom heb je niet toestanden en zingen en zo, begrijpt u? Die mensen hebben daar een apparaat, dus die meten gelijk. En wordt gelijk afgewezen, maar hier niet. Alles komt erdoor. Dat probeert, wat de mantak is politiek en al die toestanden. Dat bedoelt Ricky Stuggaard. En nee, niet voor het eerst dat hij het zegt. Hij zegt het vaak over de apparaturen die we niet hebben. Dus de apparaat zou naar Abi, dat Ricky Stuggaard uit Taki, voor Luko sa Ekoinushin. Je begrijpt het, hè? Dus dat wil ik de mensen meegeven. Una Luko alasan na politiek. Om denk je morofara. En me kiezen soms voor een vrouw. Me heerlijk. Omdat ik moppen uit de tuin. Dat je vira verschil tussen de man zei prani, zij spot bespoten, na de wang, men ja heerlijk, met tadje me efficiënt van men ja heerlijk. Dus ik geef alleen maar mee dat we dat kunnen proberen. En is dat een grantangi. En hoeveel nog? Want mijn Luca kalender volgens mij komt. Nog 3 maanden nog. Nog 3 maanden ongeveer. Ja, februari. Dus mensen, stemmen jullie bewust. Dat wil ik wel aangeven. En ik zal mijn stem nog niet aangeven wie. Maar ik kijk nog van wie beweegt. Toch? En tot nu toe, de regering nu. En de mensen die aan de zijkanten zijn en willen komen, ze schelden elkaar al uit. Toch? Zonder sababeleid. Zou ik zeggen, doorhalen. En dan gaan we kijken wat de samenwerking met een paar oude gadigden
die even die stap kan maken uit de drijf. Dat was Suriname zit in drijfzand. En meteen Grantani, dat ik kies aan gelegenheid. Yes, mevrouw Melkers, ook u bedankt dat u vandaag in de studio bent gekomen om al deze problemen ook te belichten. En natuurlijk hoop ik dat dat wat u is overkomen, de DNA van de lijfwacht-situatie, goed wordt behandeld door onze agenten. Dan moeten ze geen tabletten innemen, anders word ik afgetakeld. Goed, kijkers, dat was mevrouw Melkers. Zoals we weten, mevrouw Melkers is een sociale vrouw. Ze helpt iedereen die vast zit met moneykartas, ook met de verzekeringpasjes. En ze moeten eerlijk zijn. En ze moeten eerlijk zijn. Dus als er wat is, kunnen jullie mevrouw Melkers altijd contacten. En mevrouw Melkers, nogmaals, dank u wel. Dank u wel. Kijkers, Christel Akpat van Culture TV, ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Srefi, una de Westra Namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Talk about you.